Vanavond 9 uur met Shell bij Pika Pika NL. En la Dorcelan 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento. Todo tipo de velones de los santos. Palitos esotéricos, palitos aromáticos. Baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sony Carpet Food. Green Menthol Gel is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Menthol Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Menthol Gel. Jurzeta de coco.
Produceert zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Jour zette die coco. Jour zette die coco. Waar het idee van Aurea Candles afkomstig is, ik wil altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Aurea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zou willen. Boque pabo, bo familia y bo amigo nan mustra nan minho versión tour dia. Hasibo pedido pa bo producto nan tropical via Itoco. Itoco ta especialista online den producto nan antillano, latinoamericano y americano. Cerca Itoco botanya bo hierba, bebidas, snacks, producto nan pa entre otros boca bay, bo producto nan pa limpieza de casa y hopi más. Además de excelente servicio de Itoco, nos ta atender tu llamada y mensaje. Nos ta paqueta bo mercancía con dedicación y tasoro pa bo hanyen na tempo, tena bocas. Así na bo noting no di sali den aguacero ku frio. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen, Itoco ta entrega turca minda. El sabor de nos isla nan ABC y Isla Riba den un clic tena bocas. Bo gusta así compra ora botana casa, PC y Itoco Tei. E tienda online cubo por confiar. Wil je ook tijdens de Vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's vanaf $55,99? Dat kan in onze studio in Roosendaal of thuis verzorgen bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Bel ons 06 41 90 51 68. Ik zie je zo. Goedenavond allemaal. Welkom vanavond bij Pika Pika NL. We hebben een hele pittige onderwerp te bespreken, zoals eerder vermeld is in de promo, over de jeugdzorg. De veranderingen die horen te komen binnen de jeugdzorg en waarom dit zo'n belangrijke topic is. Graag hadden we gewild om dit in de studio te kunnen doen, maar omdat de cashmarkt op de loer is dit op dit moment niet mogelijk, maar in de toekomst weer wel en doen we het weer online. We hebben vanavond Marvin Asoro van nietzojeugdzorg.com te gast om ons te vertellen over het doel wat hij heeft omtrent dit onderwerp. Wij weten allemaal dat er succesverhalen zijn, maar dat er ook heel veel gaande is wat niet zo pluis is. En dit is niet iets wat nu gaande is. Jaren geleden waren ze actief in de media, zijn er verschillende dingen geweest, waardoor er drastische veranderingen zijn gemaakt. Maar de verandering heeft dat altijd wel positief gewerkt. Want
Is er gekeken naar de oorzaak of zijn ze gaan kijken naar het probleem? Wat is nou de beste manier om iets op te lossen? Door te kijken naar een huidig probleem of daadwerkelijk te gaan kijken naar de oorzaak die het probleem veroorzaakt? Dus ik heet jullie van harte welkom en vanavond nogmaals Marvin Asoro. Goeiedag. Goedenavond, welkom. Fijn dat je er bent. Echt waar, ik heb enkele van jouw interviews bekeken. Maar allereerst, op dit platform ben je natuurlijk nieuw. Zou je jezelf even in het kort kunnen voorstellen, alsjeblieft? Ja, zeker. Allereerst dankjewel dat ik bij jullie show aanwezig mag zijn. Ik vind het een eer. Het is een heel leuke show. Mijn naam is Marvin Asoro. Ik ben zorgondernemer / normale ondernemer. En ik zet me al heel wat jaren in voor het welzijn van mensen die met jeugdzorg te maken hebben. Met als specialisatie jeugdhulp. Dus jeugdbescherming, veilig thuis, de Raad van de Kinderbescherming. Ik ondersteun op dit moment heel wat ouders. En ik ben enorm druk de laatste tijd met mijn eigen praktijk. Waar ik dus ook met mensen 1-op-1 in gesprek ga. Aan kijken hoe je uit deze malle molen uitkomt. Nou, mooi gezegd. Mooi gezegd. En jij hebt contact direct met personen die problemen ervaren omtrent de jeugdzorg. Zou jij allereerst kunnen vertellen wat jou drijft? Weet je, waar is dit gestart om te doen wat jij momenteel aan het doen bent? Dat is een hele goede vraag. Voor mij startte het allereerst toen ik een aantal jaren geleden te maken heb gehad met de jeugdzorg. En ik heb eigenlijk hun ingeschakeld omdat ik hulp nodig had destijds met mijn relatie. Dat is eigenlijk uit de hand gelopen. Wat heel weinig mensen van mij weten is dat ik heel erg kort maar in deze situatie heb gezeten. Daarvoor ben ik professional geweest en daarna ook nog eigenlijk mede in de GGZ. En daar heb ik hele nauwe samenwerking met jeugdzorg gehad, waar ik het absoluut niet mee eens was. Situaties moeten bijwonen waar ik echt van dacht, hoe kan dit? En toen groeide ik een aantal jaren later uit tot echt wel best wel een succesvolle ondernemer. Waar ik dus weer in aanraking kwam met jeugdzorg, maar op een veel hoger niveau. En ja, weet je, die hele lijn, het is alsof het lot tegen mij zegt, jeugdzorg, jeugdzorg, jeugdzorg. Het onderwerp is constant in mijn gezicht gedrukt. En ja, weet je wat ik moet zeggen, mijn specialisatie ligt vanuit als slachtoffer zelf, tot aan professional zelf, tot aan ondernemerslevel, tot aan instellinglevel. Het is eigenlijk allemaal wel langsgekomen in mijn leven. Ja. En hoe je het zo zegt, je noemt jezelf slachtoffer. Was je slachtoffer als kind of als ouder? Nou ja, ik heb best wel een hele lastige jeugd gehad. Maar gelukkig is daar nooit jeugdzorg bij komen kijken. Want dan had ik best wel kunnen concluderen dat mijn jeugd nog zwaarder was uiteindelijk. Ik heb vooral die jeugdhulp ervaren toen mijn eerste kind geboren was. En ja, tijdens die relatie zijn er verschrikkelijke dingen aan het bod gekomen. Ik heb in een hele korte periode eigenlijk meegemaakt dat ik gigantisch gediscrimineerd ben geweest om mijn huidskleur, om mijn afkomst, om het feit dat ik vader ben en alleenstaand ben voor mijn kindzorg. Ik ben alle soorten van discriminatie tegengekomen. En nou ja, dan zie je, als je in het systeem werkt ook, dan word je eens wakker geschud als professional van gos. Aan de andere kant van de tafel ben je slachtoffer en daar is het ook niet makkelijk. Ja, het is pittig. En ik vind het mooi ergens om te horen. Het is vervelend om te horen, maar aan de andere kant ook weer mooi, want discriminatie komt weer naar boven. Hè? Als wij kijken naar het woordje discriminatie en het los van donker, wit, rood, zwart, blauw, geel, het heeft wel iets te maken met dit onderdeel, want je ziet dat er anders gehandeld wordt met verschillende en diverse mensen. Wat heb jij persoonlijk ervaren wat te maken heeft met discriminatie binnen de jeugdzorg? Nou ja, moet je het eigenlijk zo zien in de situatie, komt er dan een jeugdbeschermer kijken, omdat je die zelf inschakelt, van hey, ik heb hulp nodig als man zijnde. Allereerst begint het met politieniveau, want op het moment dat er thuis sprake is van ruzies of wat dan ook, de politie die duikt als eerst in het nek van een man, van een donkere man.
En dat is hoe ik het allereerst heb ervaren. Toen de jeugdbeschermer kwam, dat was het helemaal gedaan. Want die vroeg namelijk van, op dat moment was ik alleenstaande vader, ik zorgde voor mijn zoon. En die zei van, maar jij bent een Afrikaanse vader, die zorgen normaal toch niet voor hun kinderen. Ja, dat vond ik zo, ja, absoluut. Dat vond ik Werd zo, dat zo benoemd naar jou? absoluut, 100%. Dat zweer ik op mijn kinderen dat het zo benoemd is. Wauw. Ja. Oké, ga En toen door. dacht ik van, Houston, we have a problem. Het feit dat deze meneer mijn huis binnenkomt lopen en zoiets durft te zeggen, dat betuigt van iets wat niet pluis is. En misschien wel een vorm van macht die hij voelt om dat te kunnen zeggen. Dus daar gingen al mijn menselijke alarmbellen gelijk rinkelen van dit klopt niet. Ja, ja. En voor de mensen die ook meekijken, vaak komen er meer instanties zijn betrokken hierbij. Nou, zoals je net benoemde, politie. Iedereen maakt een verslag. En iedereen maakt het een beetje met hun eigen hun eigen denkwijze, hun eigen referentiekaders, daar dragen ze daarbij mee. En daaruit wordt natuurlijk een rapportage gemaakt vanuit hun mening, zonder dat er objectief gekeken wordt naar de zaak. Dus dit is wel heel erg belangrijk. Het kan in je voordeel, maar ook zwaar in je nadeel werken. Ik vind het heel jammer dat jij dit hebt moeten meemaken, maar jij bent geen jongen die zomaar opgeeft, hè? Want Nee. je hebt dit allemaal ervaren. Dus hoe ben je hiermee omgegaan? Want er zijn heel veel mensen die dit meemaken. Absoluut, absoluut. 1 op de 7 kinderen in Nederland heeft met jeugdzorg te maken. Dus het is heel wat. Veel. Ik heb mijn roots in Nigeria liggen, zoals ik zeg. Mijn vader en alle mensen van de hogere generaties van mijn familie zijn altijd politici geweest. Mijn overgrootvader is een vrijheidsstrijder geweest in de oorlog tegen de Britse kolonisatie. Heeft ook gewonnen voor het dorp, voor de stad. Mijn familie die geniet een hele grote, rijke historie daar in Nigeria. En ik weet niet of het in het bloed zit of wat dan ook, maar ik heb het inderdaad niet zomaar opgegeven. En ik ben me eigenlijk gaan inlezen. En ik ben me gaan inlezen in het recht. Ik ben me gaan inlezen in hoe diep zit de zorg. Ik had natuurlijk als professional, als sociotherapeut, best wel wat ervaring al. Dus ik had al wel best wel een voorsprong. Waardoor ik niet specifiek bezig hoefde met de methodieken en de gesprekstechnieken die zij op mij... Want dit is pure manipulatie op het moment dat ze binnenkomen. Laten we dat voorop stellen. Dat weet je als hulpverlener zelf misschien natuurlijk ook. Dus Ik kom zo. door mij in te lezen, toen dacht ik van, ik zit in zo'n verschrikkelijke situatie. Wat kan ik eigenlijk? Ik ben professional. Ik ben ervaringsdeskundige. Ik ben marketing specialist. Want los van dit alles heb ik ook heel veel verstand van online en dat soort dingetjes. Dus niet vreemd voor als je Nigeriaans bent ook. Knipoog. Ik heb... Dus ik heb op een gegeven moment eigenlijk heb ik alle negatieve ervaringen ben ik online gaan publiceren. Allereerst onherkenbaar. En toen ik dat begon te doen, toen heb ik best wel wat van die marketing trucjes toegepast om het nog groter te laten groeien, het spannender eruit te laten zien en alles erop en eraan. En uiteindelijk is het dus zo gegaan dat het gewoon viraal ging. Het werd door Kim Veenstra opgepakt, het werd door Lisa Westerveld, ze zit bij GroenLinks en PvdA. Het werd opgepakt door eigenlijk iedereen die in het verleden wel iets met jeugdzorg had. Jason, iedereen begon het massaal te delen. En ik dacht van, dit is een beerput die open gaat. Dus ik ben me nog verder erin gaan verdiepen. En ik ben eigenlijk eerst undercover heel erg veel in gesprek geweest met slachtoffers. En toen dacht ik, gos, dit onderwerp is veel groter dan dat ik dacht. Ik ga verder. Nou, zodoende is het Niet Zo Jeugdzorgplatform ontstaan. En dat zit inmiddels op 1 miljoen kijkers per maand. De volgers zijn een stuk minder, dat is 20.000. Maar de mensen die wij bereiken zijn voornamelijk mensen in Nederland. Oké, mooi. Mooi. En dit ben je begonnen op eigen kracht. Beetje bij beetje. En nu ben je jezelf ook echt zichtbaar, kenbaar aan het maken. Ja. Je had het over Kim Veenstra. Ik zag hoe moet ik het noemen? Ik denk meer een short, denk ik dat ze dat noemen. Dat ze ook een documentaire of een filmpje of zo had ze gemaakt hierover. Was jij degene die haar gemotiveerd heeft om dit te doen? Nou, nee, dat is heel grappig. Ik ben Kim Veenstra eigenlijk tegengekomen nadat zij die documentaire gemaakt had. Oh, daarna. Oké. Ja, die documentaire die was er wel al. Ik heb wel Kim Veenstra gemotiveerd om een podcast met mij te doen. Dus die komt de aankomende 2-3 maanden komt die eraan.
Maar Fijn. die documentaire die zij heeft, die was met Jamie Faber. Jamie Faber is de moeder van een kind wat onterecht het huis geplaatst is. En uiteindelijk is het kindje teruggekomen doordat moeder bewijzen kon aantonen door middel van een geluidsopname. Dan moet je nagaan dat er een geluidsopname nodig is om de rechter te overtuigen dat je kind terug naar huis moet komen. Dat is wel heel erg... Ja. Nou ja, aan de hand daarvan is er een hele grote documentaire gekomen, dat heet Taken. En ik sta met al de mensen in contact, met Kim zelf, met de regisseur van Taken en alles erop en eraan. En wat is er nou gebeurd? De instellingen die in Taken zijn geïnterviewd en aan het licht zijn gebracht, die hebben de documentairemakers aangeklaagd. En de documentairemakers hebben uiteindelijk een schadevergoeding moeten betalen en Taken is offline gehaald. Oh, echt waar? Ja, Taken is offline gehaald, waardoor Kim Veenstra redelijk boos is geworden erover. En we zijn eigenlijk nu aan het richten op een nieuwe documentaire. Spannend. Goed om Ja. te weten. Laat ons vooral weten wanneer, zodat we kunnen helpen om dat nieuws te verspreiden. Want ja, weet je, laten we nog een stapje terug gaan. Want je hebt nu verteld wie je bent, waar je vandaan komt, hoe je bent gestart. Maar misschien voor mensen die meekijken, die geen idee hebben wat het is. Want de een vraagt me wel eens van, oké, je hebt de jeugdzorg, je hebt de kinderbescherming, je hebt de jeugdhulp. Wat is het verschil? Wie doet wat? Zou je misschien in het kort kunnen uitleggen voor men, zodat ze kunnen weten wat het daadwerkelijk inhoudt? Nou ja, dat is heel erg simpel eigenlijk. Je hebt de jeugdzorg, dus dat is de term die mensen gebruiken voor het algehele zorg omtrent kinderen. Natuurlijk wordt dat anders op het moment dat ouders ook onder toezicht in de jeugd, dan is het ook met ouders. Maar in eerste instantie draait alles om het kind, dus jeugdzorg. Daar valt gesloten jeugdzorg onder, daar valt het wonen in de woonzorggroep onder, daar valt de gehandicaptenzorg onder, daar valt de psychiatrie onder. De jeugdhulp valt daaronder en jeugdhulp is weer een nieuw kopje wat diverse andere onderwerpen openmaakt. Dat is onder andere de hulp die jongeren hebben ambulant. Dat is die jeugdzorg, dus zeg maar echt, of de jeugdhulp in de zin van jeugdbescherming, Raad van de Kinderbescherming, Veilig Thuis. En dat zijn eigenlijk de organisaties waarvan je zou ze kunnen onderscheiden door te zeggen dat dat de organisaties zijn die komen thuis kijken hoe het gaat. Ja, oké. Dat is een beetje wat dat onderscheidt van jeugdzorg. Maar jeugdzorg is het compleet overkoepelende. Ja. Ja, dat is zeg maar de paraplu mensen en daaronder valt de rest wat hij heeft benoemd. Dus het hele plaatje is gewoon jeugdzorg en daaronder heb je verschillende takken. Net als die puntjes van de paraplu. Dat zijn de andere takken die daaronder vallen. Daaronder, een van die puntjes is het WSG. Een schikkergroep. Ben je daar bekend mee? Ja, oh absoluut. Wilhelm Schikkergroep is de GI. GI staat voor gecertificeerde instelling. Dat is een instelling die gecertificeerd is namens de Raad van de Kinderbescherming om dwangmaatregelen uit te kunnen voeren. Het WSG daarvan is een hele goede naam die jij benoemt, want dat is namelijk de naam waar de meeste misstanden bij mij in ieder geval gemeld van worden. En onder andere ook de organisatie die betrokken is geweest bij het meisje in Vlaardingen. Heel bekend verhaal. Dat pleegmeisje dat is mishandeld. Dat is ook Wilhelm Schikker. En dat is dan eigenlijk los van de hele jeugdbeschermingsketen de organisatie die op zichzelf staat. Dus eigenlijk een soort van particuliere organisatie. Ik zie het als de Belastingdienst van de staat. Dus de staat is de jeugdzorg en het WSG is Belastingdienst. Dus je hebt WSG en je hebt jeugdzorg. WSG, ik heb geen goed woordje te zeggen erover, maar dat is mijn persoonlijke mening. Uit mijn eigen persoonlijke kring ken ik ook iemand die 2 kinderen is verloren. Niet verloren van dat ze weg zijn, maar die echt in zijn geheel zijn overgenomen door die instelling. En totaal, echt waar, geen enkele samenwerking hebben getoond met vader. En waardoor de kinderen vervreemd raken van ouder. Terwijl moeder een verslaafde vrouw is. En kijk, dat zijn dingen die mij dan weer giftig maken. Want ze hebben gezorgd. Sorry, ik ga nu even iets persoonlijk over mijn ervaring van mijn kennis vertellen. Hij is een jonge man. Werkt
keihard. Ze hebben hem gezegd dat hij van woning moest veranderen als hij met zijn kinderen wou blijven. Heeft hij gedaan. Hij is zijn baan opgezegd en hij is voor zichzelf begonnen. Had zelfs 20 man onder zich werken. Als ZZP'er. Betaalde een dure woning in de vrijstellingssector. Zodat hij zijn kinderen kon hebben. Achteraf hebben ze toch nog wat verzonnen waarvan ze zeiden van weet je wat, we gaan even een test doen, kijken of je wel capabel genoeg bent als vader. Daaruit kwam dat hij een LVB'er was. Mensen denken dat LVB'ers een totaalbeperking hebben, maar dat is absoluut niet zo. Het zijn mensen die gewoon anders functioneren dan de gemiddelde mens. Het betekent niet dat je niet capabel bent om voor je kind te kunnen zorgen, maar onder het mom daarvan kan hij zijn kinderen nooit fulltime krijgen. Ze bepalen hoe vaak hij zijn kinderen mag zien. Ongeacht hij een vaste partner heeft of mensen om zich heen heeft die hem helpen. Echt waar, ik ben heel erg trots op hem dat hij nog steeds op zijn benen staat en probeert te leven. Want dit is iets wat jou als ouder breekt, maar jouw kinderen ook geheel verbreken. En er zijn nog heel veel verhalen waarvan ik denk van, dit moet anders. En ik denk een decennia geleden was de jeugdzorg ook vet in de media. En toen hebben ze drastische veranderingen gemaakt. Zoals ik in het begin ook vertelde, hebben ze dan wel gekeken naar de oorzaak of naar het probleem? Was het probleem oplossend? Of niet? Mensen gingen kijken naar het probleem, maar niet naar de oorzaak. Als jij een probleem wilt oplossen, moet je gaan naar de bron. Waar gaat het mis? En het hele irritante, ik vind het vervelend om te zeggen, maar dit is gewoon money-making business. Ja, absoluut. Terwijl mensen levens kapot maken. Dus vertel ons, weet je, welke ervaring jij hebt met het William Schikker. Wat kan je ons vertellen daarover? En waarom vind jij het belangrijk om dit soort dingen te bespreken? En welke veranderingen zouden er moeten komen? Nou, dat is een hele goede vraag. Sowieso als de eerste vraag wat ik van William Schikkers weet. Dat ga ik toch eventjes terug naar het meisje in Vlaardingen, omdat het de meest bekende situatie is. Alleen, ja, recent. Dat is niet zo lang geleden, klopt. Vrij recent, leg eens even in het kort uit, voor mensen die het misschien niet weten, wat er is gebeurd met deze jonge meid van 10 jaar in Vlaardingen. Nou ja, er was dus sprake van dat moeder niet voor de kind kon zorgen. De moeder is ook die heeft een exclusieve interview met ons Niet Zo Jeugdzorg gedaan. De rest van de media is er eigenlijk heel erg schuw voor geweest, maar ons vertrouwden ze gelukkig wel. Wat ik tijdens het interview vooral heb gehoord is dat het kind is uit huis geplaatst zodat moeder een corrigerende tik op de vingers gaf. Moeder wilde dat ook niet ontkennen. Moeder zag daarin gewoon eigenlijk vanuit haar cultuur dat het vrijwel normaal was om te doen. Het William Schikkers Stichting heeft geconcludeerd dat er kindermishandeling is geweest. Want dat is het feitelijk gezien ook. Maar het ligt wel een stuk genuanceerder dan dat je een kind tot bloedens toeslaat en dan corrigeren we dit maar goed. Op een gegeven moment is het kind uit huis geplaatst en is geplaatst bij een pleeggezin. Ja. Op de eerste dag dat het kind bij het pleeggezin belandde, waren er al zorgen. Want de buurtbewoners omheen, die wisten al dat het een gezin was waar problemen waren. Dat meisje heeft daar gewoond, die is in een kooi opgesloten, die is daar mishandeld. Terwijl ouders seksfeesten beneden hielden, moesten de kinderen op de kamer blijven. Het meisje is zo zwaar mishandeld, dat zij vanaf nu, let op, dit is de enigste waarheid die er is, verstandelijk beperkt is geraakt. Heel erg. Ja, zij kan niet meer normaal functioneren. Haar hele toekomst is in duigen gevallen door die mishandeling. Dus kun je wel voorstellen hoe zwaar die mishandelingen waren. En moeder heeft dus eigenlijk nog een ander kind. En heeft tijdens deze hele situatie als opdracht gekregen om haar mond te houden. Want anders zal ze haar andere kind kwijtraken. Nou, dit soort smerige contractjes. Ja, dit soort smerige contracten. Van wie moest ze haar mond houden? Van het William Schikker, WSG. William Schikker Stichting. Het William Schikker Stichting is een gigantisch, is een beruchte organisatie. Die al jarenlang kinderen uit huis plaatst op verschrikkelijke manieren. Maar de manier hoe ze daarna met de situatie omgaan, die is misschien nog wel verschrikkelijker. En net wat je ook zegt, ze gaan naar de oorzaak. En de oorzaak is, niet de oorzaak, maar het probleem. Ze gaan naar het probleem.
Want het probleem is degene wat uiteindelijk het geld oplevert. Hoe hoger het probleem, hoe groter de indicatie. Hoe groter de indicatie, hoe langer de beschikking. Dus er zijn alleen maar manieren om meer geld te verdienen. En ik heb nog nooit iemand in de tijd dat ik al, en dat is nu al bijna 2 jaar, in de tijd dat ik over de William Schikkers Stichting schrijf, er is nog nooit iemand geweest die iets positiefs over deze organisatie te melden had. En dat geldt zowel als de ouder waar het kind bij weggeplaatst is, als waar het kind naartoe geplaatst is. Beide partijen zijn tevreden. Jeetje. Ik wil jou hier even, hou dit vast, want we gaan vooral door over dit onderwerp. Heel belangrijk, jongens. Voor de kijkers die meekijken, blijf vooral hangen. We moeten even naar de reclame. Dat is een kleine 8 minuutjes. En dan zijn we zo weer terug om verder te gaan praten over deze casus. Dus ik zie jullie zo. Doen we. En la Dorcelan 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite, pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sonic Carpet Food.
Green Menthol Gel is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Menthol Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Menthol Gel. Jurzetta di Coco. Produceert zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Jurzetta di Coco. Jurzetta di Coco. Waar het idee van Aurea Candles afkomstig is, ik wil altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Aurea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zal willen. Boque pabo, bo familia y bo amigo nang mustra nang minho version Turdia. Hasibo pedido pa bo producto nan tropical via Itoco. Itoco ta especialista online den producto nang antillano, latinoamericano y americano. Cerca Itoco botanya bo hierba, bebidas, snacks, producto nampa entre otros boca bay, bo producto nampa limpieza de casa y hopi más. Además de excelente servicio de Itoco, nos está atender tu llamada y mensaje. Nos está paquetar bo mercancía con dedicación y tesoro pa bo hanyen na tempo, tena bocas. Assim na bo noting no di sali den aguacero com frio. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen, Itoco ta entregar Turcaminda. El sabor de nos isla ng ABC y Isla Riba de un clic tena bocas. Bo gusta así compra ora botana cas, PC Itoco Tei. E tienda online cubo por confiar. Wil je ook tijdens de Vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's vanaf $55,99? Dat kan in onze studio in Roosendaal of thuis verzorgen bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Bel ons 06 41 90 51 68. Ik zie je zo. Bedankt allemaal, bedankt. We zijn er weer. We hadden het zojuist voor de reclame over het WSG. En we zijn hier met Marvin Asoro voor de mensen die net binnenkomen. En over, ja, eigenlijk zijn dit horrorverhalen. Het zijn geen leuke dingen. Laten we vooral op het stukje doorgaan over de ervaring die jij had met moeder van het meisje uit Vlaardingen van 10 jaar. Die nu niet meer normaal kan functioneren en gewoon bot gezegd een beperking heeft, oftewel een gehandicapt is geworden.
door de mishandeling binnen een pleeggezin. Vertel daar wat meer over, want je hebt verteld dat je moeder zelf hebt gesproken. Het is een moeilijke vrouw. En haar mond werd gewoon, bot gezegd, gesnoerd. Vertel absoluut. eens even. Ja, absoluut. Wat je ziet in die casus is natuurlijk, dit is maar één casus van de vele duizenden miljoenen casussen misschien wel die er is geweest. Alleen, ja, je ziet toch dat men heel erg houdt van mensen, vooral die al wat kwetsbaar zijn in eerste instantie, om die nog eens even extra in moeilijkheden te brengen. En wat je in dit geval heel erg ziet, is dat toch echt op de angsten van moeder ook ingespeeld werden door het WSG. Door eigenlijk te zeggen, naar moeders zeggen, hè, door eigenlijk te zeggen van ja, als jij zo doorgaat, dan kun je tweede kind kwijtraken. Dus moeder houdt het rustig en mag eigenlijk helemaal niets zeggen of naar buiten brengen. Puur door het feit dat er zo door William Schikker Stichting gehandeld wordt. Ja, en Dus, hoe is moeder sinds jij haar gesproken hebt? Want het is toch wel haar kind. Al is het een persoon die in een moment van haar leven niet capabel was om op dat moment voor haar kind te kunnen zorgen, wil niet zeggen dat het voor altijd zo hoefde te zijn. Het blijft toch wel haar kind. Hoe staat ze er nu in? Nou ja, allereerst toen ik met moeder sprak, en je moet natuurlijk begrijpen, ik heb 10 jaar lang ervaring binnen de GGZ. Ik heb voor opdracht voor de justitie gewerkt, waar mensen eigenlijk ondersteunen een van mijn grootste bezigheden is geweest. Dus je kan wel van mij uitgaan dat ik best wel wat mensenkennis heb. Moeder komt in eerste instantie op mij zeer adequaat over, goed over, vriendelijk over. Ze kan makkelijk en goed haar verhaal doen. En ik heb super veel respect in waar zij nu staat in het leven. Want desondanks alles wat ze meemaakt en de leugens die in de media er staan, kan zij nog steeds de zorg voor haar dochter op dit moment verdragen. En dat is één ding waar ik haar echt zeer voor respecteer. Ja, sterk. Ja, je als ouder, je hebt geen opties, jouw kind, hè? Absoluut, 100%. Ja, zodat je ziet hoe sterk... Ja, sorry. Zodat je ziet hoe sterk die band is van een ouder. En ze claimen dat het belangrijkste is en dat ze daar altijd naartoe werken. Een band van ouder en kind, er zit daar gewoon een band wat heel sterk is. En om heel eerlijk te zijn, nogmaals vanuit mijn eigen ervaring, ik vind dat er te weinig gedaan wordt om die band te kunnen creëren. Wat je vaak hoort is dat ze zeggen van hey, we moeten even distancieren, hè? Ouder van kind even, het moet even uit elkaar, zodat ze daarna weer bij elkaar kunnen komen. Maar daar start je al met een breuk. Snap je? Ja, het is gewoon naar. Ik vind het gewoon naar. En natuurlijk, we gaan dit stukje zo meteen afronden om te gaan kijken van oké, wat is nou nodig binnen de jeugdzorg? Want het is niet alleen het WSG, het is gewoon die hele paraplu wat de jeugdzorg betreft. Ja, en je kan ook goed begrijpen, want weet je wat het is op het moment dat het uit de hand loopt? Hoe gaat zo'n bedrijf en organisatie daar eigenlijk mediatechnisch mee om? Wat je heel erg ziet, is dat zij er alles aan doen om hun eigen naam en geweten te beschermen. Zij erkennen dat er iets fout is gegaan, maar zeggen dat zij er direct met de inspectie eigenlijk naar gaan kijken. Maar we hebben tot de dag van vandaag nog steeds geen inspectierapport gezien. En wat ik vooral heel erg kwalijk vind, is dat deze organisaties echt een bepaalde tactiek hebben. Hoe zij de situaties die zij veroorzaken zo licht en zacht mogelijk naar buiten kunnen laten landen. En dat doen ze simpelweg gewoon door of mensen de mond te snoeren, of uiteindelijk de media in te schakelen om een ander soort artikel op te zetten. Ik weet niet of het gebeurt, maar het lijkt er wel op. Alle feiten die tot nu toe over die zaak specifiek benoemd zijn in de media, zijn allemaal dingen die niet zo zijn. 90% is een leugen. Dus dan kun je natuurlijk ook wel een beetje begrijpen hoeveel macht dit soort organisaties hebben. Het is natuurlijk ook sinds de grote opperbaas van deze organisaties natuurlijk de Raad van de Kinderbescherming. Die hebben een hele samenwerking met de heer Umberto Tan. Dus vanaf vandaag is Umberto Tan niet meer donker. Hij is voor mij... Hij heeft een samenwerking waar hij eigenlijk de Raad van de Kinderbescherming vertegenwoordigt in zijn show. En dat vind ik wel heel erg. Want daar de hele show draait er natuurlijk eigenlijk alleen maar om. Hoe kunnen wij zo goed mogelijk naar buiten komen? En dat doen zij puur door elke ouder te disqualificeren. Ze doen net alsof elke ouder waar een ruzietje is, dat de volgende dag het babytje in de container ligt.
Ja, Ja. tenminste, zo Maar doen ze het. zodat je ziet hoe de media werken. Het is inderdaad, Ja. hoe worden we gekleurd? Hè? Hoe worden we gekleurd en wat blijft hangen? En mensen zijn altijd geneigd om te grijpen naar het negatieve, want dat is hetgeen wat blijft zitten. Maar los van dat, vorig jaar hebben ze hoe heet dat? Een hervormingsagenda. Laat me heel even spieken. Ja. Ja, de hervormingsagenda jeugd, omdat zij weten dat er veranderingen moeten komen, maar dit koppelen ze aan financiën. Ja. Wat vind jij hiervan? Wat is jouw ervaring hierin? Denk jij dat dit een grote rol speelt of denk je dat het anders kan? Nou ja, je kan je allereerst natuurlijk eerst afvragen van waarom is het zo dat zij constant iedere keer zichzelf verdedigen, om daar eventjes naartoe terug te gaan. Kijk, de hele hervorming al sinds, laten we even teruggaan naar de hele historie van jeugdzorg. Dus in 1901 is dat begonnen. In 1901 was er in Nederland een heel groot armoede, vooral in Amsterdam. Heel veel kindjes werden verwaarloosd, waren op straat, spoken katten kwaad uit. Er was op dat moment wel al een jeugdgevangenis, maar er was niet specifiek een orgaan wat echt jongeren kon helpen. Dat hele jeugdzorgorganisatie is toen eigenlijk, was er toen nog niet. Toen hebben ze opvoedkampen voor jongeren. Dat zijn die beruchte opvoedkampen waar kinderen heen moesten. Die kinderen werden van straat geplukt, moesten daarheen. Soms vrijwillig, soms niet. Of ja, in eerste instantie werd het dan opgelegd, zeg maar, anders kreeg je een boete. Dus kinderen gingen daarheen. En na een tijdje zag je dat er ook binnen die opvoedkampen natuurlijk heel veel misstanden plaatsvonden. Dus jongeren gingen vluchten, of ouders kwamen hun kinderen ophalen. En we praten over een tijd waar vrouwen nog geen stemrecht hadden. Hè? Dus vrouwen hebben nooit mee besloten in dit. Vrouwen hebben nooit mee besloten. Dit is puur wat er is verzonnen door de blanke man. Uiteindelijk, weet je, zijn die kinderen die gingen weglopen, werden opgehaald. En ouders, of tenminste, toen heeft die particuliere organisatie, die opvoedkamp, hebben gezegd: wij willen de zeggenschap over kinderen kunnen krijgen, omdat die kinderen het traject niet afmaken. Toen hebben zij de overheid eigenlijk gedwongen, dus een particuliere organisatie, die dwingt de overheid om een wetswijziging te doen. En zo is het kinderrecht, dus zo is de dwang- en drangrecht uiteindelijk ontstaan. En dat is de hele stevige fundering waarop wij al jarenlang hervormen en hervormen. Wat ik zo mooi vond is dat ze een video hebben gemaakt. Volgens mij was het in het nieuws. Ik weet het even niet, want ik zie zoveel voorbij komen. En dat ze zijn gaan kijken van, ik denk 20 jaar geleden tot nu toe. Maar dan in de vorm van geld. Dus hoe meer geld per jaar de jeugdzorg is gaan kosten. Maar in de tussentijd, hoe hoger de kosten zijn geworden, de problematiek is niet verbeterd. Nou ja, je ziet natuurlijk ook dat die particuliere organisaties natuurlijk door die wetswijziging wel meer geld konden gaan verdienen. Dus de hele basis. Ik zie regelmatig, hou ik dit hele proces in LinkedIn in de gaten. Waarom doe ik dat? LinkedIn is de plek waar de directeuren zitten, waar de bestuursleden zitten, de kamerleden en de mensen van de absolute top. En zij spreken in hun LinkedIn-bijdrages altijd over de basis. Dat is waar we weer moeten bouwen. Dat is waar we weer moeten hervormen. Maar ik heb jullie zojuist de hele basis van de jeugdzorg uitgelegd. We hebben ook nog een ander boek in de Nederlandse historie. Dat is een boek van Ed Spruit. Dat is het boek dat ging over de hechtingsonderzoeken. Dat boek is de hele basis van de hele hechtingsonderzoeken die daarna allemaal hebben plaatsgevonden. Dus de fundering die is gewoon volkomen scheef. En dan kunnen we er eventjes terug ook over naar de DSM en de hele psychiatrie en de GGZ. Dat is ook maar een boek die stickertjes op mensen plakt. Maar we weten dat als we naar de cijfers specifiek kijken, dan zijn die stickertjes niks anders dan gewoon geld, manieren om geld te verdienen, maar niet om de personen te helpen. Ja, labels is money. Absoluut. En kijken we specifiek naar ziektes die erin staan zoals ADHD. Ritalin was de eerste en toen was het pas ADHD. Weet je, dit is het hele systeem. Dit is wat zij de basis noemen. Maar het is niks meer dan een gambel fundament vol met gaten en holle ruimtes. Ja, en je bent me voor, want ik wou dus op het stukje medicatie komen met je. Want wat je ziet in heel veel van deze instellingen. Ik zelf heb heel kort op een kinderwoonvorm gewerkt. En ik kon me niet aarden daar. Ik kon niet aarden daar. Er waren 2 kindjes waarvan ik dacht van,
hoe kunnen ze een opgroeiend kind zoveel medicatie toedienen? En het was dan een combinatie van Ritalin en van, hoe heet dat ding? Mili nog wat, het Kikocydraat, ik ben even die naam kwijt. En dan heb je nog Aripiprazol. Het is iemand die in de groei is. In de groei. Ja. Alleen maar omdat ze voor de instellingen onhandelbaar zijn. Ja, maar dat is ook weer iets wat je noemt. Want medicatie moet worden getest. En op kinderen mag niet getest worden. Nee. Dus de praktijktest op kinderen. Dus het hele fundament klopt niet. Wat ik zeg, je hebt nu zelf het antwoord gegeven op wat ik je net heb gegeven als onderbouwing. Het fundament klopt niet. Het klopt gewoon niet. Ja, en het is precies wat je zegt, want ADHD, vroeger heeft het nooit bestaan. En wij moeten leren dat iedereen leert op een andere manier. Als je iemand vanuit zijn thuissituatie rukt, is al een error. Absoluut. Dus diegene moet gaan aarden, die moet wennen aan een nieuwe structuur, een nieuwe omgeving. Je hebt elke dag nieuwe mensen weer. Hè. Het zijn wel een groepje zelfde mensen, maar niet elke dag dezelfde. Als je thuis woont, heb je gewoon je ouders. En that's it. Misschien een tante, een oom, een neef, whatever. Maar het personeel wordt ziek, dan heb je weer elke dag een nieuwe invaller die komt werken. Die dingen zorgen ervoor dat die kindjes niet een goede basis hebben. En ik wil niet zeggen dat deze instanties het niet goed doen. Maar ik wil ook niet zeggen dat ze het goed doen. Nou, weet je, kijk, Dus, wat je net terecht noemt is inderdaad hè, dat het hele systeem met uit huis plaatsen en ontvreemden van kinderen is iets waar we heel erg hard naar moeten kijken. Ik heb meerdere bijnamen en er zijn mensen die verschrikkelijk is, noemen wel eens Big Uncle, omdat ik schijnbaar voor heel veel kinderen opkom en dat vinden ze fantastisch. Ik word ook wel eens de zwarte Sigmund Freud genoemd. Ik heb hele verschillende opvattingen over dat uit huis plaatsen. En ik heb daar ook natuurlijk ook onderzoek naar gedaan. En ik ben daarover bezig met een boek om eigenlijk te zeggen, Nederland stopt met uit huis plaatsen. Die wordt in 2025 gepubliceerd. Hoogstwaarschijnlijk komt hij ook wel echt in de erkende grote ketens, dus de boekenketens. En ik ga iedereen verzoeken om dat boek dan ook te kopen, want het is gewoon nodig. Dat moet gewoon op je tafel liggen. En niet alleen als er een jeugdbeschermer aan je deur staat dat dit boek op tafel ligt. Maar ook dat je even op de foto gaat en erkent dat dit het probleem is. De hele uithuisplaatsing, dat is iets waar, even daarop terug te komen, dat is iets waar we heel erg kritisch naar moeten kijken. Een uithuisplaatsing, heb je net ook al genoemd, dat is een trauma. Ja. Wij plaatsen kinderen uit huis op basis van vermoedens op dit moment. Vermoedens dat ze mishandeld worden. Vermoedens dat zij misbruikt worden. Maar op het moment dat ze uit huis geplaatst worden en bij vreemden worden geplaatst, kunnen wij niet concluderen en vast blijven stellen dat het daar ook veilig is. Dus wat we daarin moeten inzetten is parent empowerment. Parent empowerment plan heb ik ook geschreven, dat is van mijzelf. Waarin je eigenlijk de krachten van ouders juist naar voren zet en de problemen achterlaat, waardoor een stabielere situatie ontstaat. Als je bijvoorbeeld gaat kijken naar de hele heftige situaties die de jeugdbescherming ook regelmatig deelt in een campagne. Dan gebruiken ze natuurlijk, stel dat de drugspuiten liggen door het huis en dit en dat. Het zijn verschrikkelijke situaties, mensen. Maar de feitelijke cijfers zijn dat 1% van de situaties van de ondertoezichtstellingen zo'n situatie betreft. En dan nog, laten we eventjes duidelijk zijn dat op het moment dat een kind thuis blijft wonen bij drugsverslaafde ouders, dan is het ergste geval wat kan gaan gebeuren, is dat het kind zelf drugsverslaafd wordt, toch? Ja, klopt. Nou, op het moment dat een kind uit huis geplaatst wordt, op het moment dat een kind daar thuis blijft wonen, of een kind dat uit huis wordt geplaatst en een kind blijft bijvoorbeeld drugsverslaafd, uiteindelijk door het hele traject, de hele therapie die je moet gaan volgen, komt uiteindelijk neer op sociale netwerk. Dus draai het om, doe het links of doe het rechts. Je moet altijd zorgen dat een kind bij zijn ouders blijft en dat is je working space. Daar moet je zorgen dat die situatie beter wordt. Of dat de ouders betrokken worden. We hebben eigenlijk altijd het erfelijke gen wat er is bij bepaalde situaties. Verslaving is ook gewoon erfelijk, weet je. Het is eigenlijk alsof je een plant ompot en ergens anders neerzet en dan groeit op een gegeven moment het volgende probleem ergens anders. En zo verspreiden we landelijk al die problemen. Generationele trauma. Hè, dat is een serieus woord. Het is mooi, generationele trauma. Ja? Exact. Moeten we dan die planten overal gaan verspreiden en overal gaan, zodat ze daar kunnen groeien en nog meer mensen beschadigen? Of moeten we dat kleine stekje planten, dat we daar eens even wat extra aandacht
aangeven. En dat is Ja. en dat is het hele punt bij het huisplaatsen. Het is verspreiden van het probleem. Heel veel van die kinderen, 40% belandt in de gesloten of in een vorm van jeugdzorg, wonend of behandelend. Daar komen dus kinderen die niet beschadigd zijn en thuis uit huis zijn geplaatst doordat de ouderen in negatieve situaties. Maar er komen ook de kinderen die wel echt ziek zijn, die wel echt psychotisch en schizofreen zijn. En wat je dan ziet in zo'n dynamiek van zo'n groep, is dat kinderen die daar zitten elkaar ook beschadigen. Ja. Dus je moet altijd zorgen dat je de kinderen gewoon thuis bij hun ouders houdt. Dat is de basisregel. Dat is het enige wat wij kunnen doen. Een hulpverlener zal op geen enkele manier degene moeten zijn die bepaalt hoe iemand anders leeft. Een hulpverlener is iemand die naast iemand staat. Met iemand de hand pakt. En de toekomst tegemoet gaat en diegene ondersteunt. Helpen kunnen we niet. Genezen kunnen we niet. We kunnen alleen ondersteunen. Ja, ben je het met me eens? Want ik ben er wel van overtuigd dat er situaties zijn waarbij het inderdaad tijdelijk of langdurig niet goed is voor een kind. Maar wel om ervoor te zorgen dat ouders betrokken blijven. Het moet één samenhang zijn. Want wat je ook ziet is dat er zoveel hulpverleners betrokken zijn. De ouders die moeten praten met die. Ze hebben een maatschappelijk werker, een begeleider, een weet ik veel wat coach. En dan heeft het kind heeft een gedragsdeskundige, 2 PB'ers en dit. En het is te veel dat het kleiner gemaakt gaat worden. Maar dat ze hoe dan ook dus betrokken blijven met elkaar. Al is het kind uit huis geplaatst, maar betrek de ouder erbij. 100%, ja. Ja. Je moet eigenlijk zo zien dat, wat je net ook terecht punt, geld is de grootste doorslaggever waarop we moeten zeggen dat we moeten stoppen met het huisplaatsen. 124.000 per kind per jaar is heel veel geld. Ja. Voor hetzelfde geld 124.000. Ja. Voor hetzelfde geld kun je een kind gewoon thuis laten wonen, waardoor het kind zijn veilige hechting houdt, zijn veilige basis, zijn plek van bestemming houdt. Dat is heel goed voor een kind. En plaats je de ouders tijdelijk uit huis. Waardoor je dus op locatie een kind hulpverlening biedt. Stel dat jij een hulpverlener 24 uur, 3 dagdelen per dag in gaat zetten om intensief met die kinderen aan de slag te gaan, ben je nog steeds goedkoper uit dan in een huisplaatsing. En het hele Jongens, grote hebben jullie omslagpunt- dit gehoord? Want dit is 100% waar. Wil je dat ene laatste zinnetje nog een keer herhalen? Please, dat het goed doordringt. In het huisplaatsing, de kosten daarvan, als we dat niet zouden doen en in plaats daarvan dus een hulpverlener in zou schakelen die actief met het kind thuis 24 uur per dag aan de slag gaat, dan ben je alsnog goedkoper uit. En het hele grote omslagpunt waarom we dat ook zouden moeten gaan doen, is omdat je een situatie op aan het lossen bent. En de huisplaatsing lost een situatie niet op, maar verplaatst een probleem. Ja. En een hele probleem, en maakt dat nieuwe problemen geboren worden. Want het onthechten van een kind, man, dat is waar de meeste, laten we even heel hard zijn, serial killers, psychotische mensen, drugsverslaafde mensen. Daar is waar het ziet, gek wordt. Ja. Mensen gebruiken het om, uiteindelijk alle problemen doen ze om iets op te vullen. Dus en de leegte van een ouder, dat is een gigantisch gemis voor iemand. Ja. Ik wil het me niet eens voorstellen, maar ik heb het wel kunnen proeven. Ik weet dat toen ik op de jongerenwoonvorm werkte, elk kind dat binnenkwam van 17 jaar oud, die was gekoppeld aan een voogd. En dat komt vanuit de jeugdzorg. En echt waar, 9 van de 10 dacht ik echt van, waarom ben je hier? We kunnen niks zonder jullie, maar met jullie hebben we er ook niks aan. En die kinderen raakten gefrustreerd en reageerden het af op ons. Terwijl wij niks kunnen doen zonder toestemming van het voogd. Dus dat is ook weer zoiets dat ik denk van, waar zijn we mee bezig? Kan dat niet gewoon even weg? Weet je, er is zoveel. Het is alweer bijna 10 uur. Het loopt een beetje uit. Ik denk dat ik jou gewoon nog een keer zou moeten uitnodigen om dieper erop in te gaan. Maar ik wil heel graag voor de mensen die nu meeluisteren, want ik heb al heel vaak wat comments voorbij zien komen. Op de achtergrond, alsjeblieft, zou je de comments nogmaals willen laten zien, zodat we deze nog kunnen nabespreken, voordat wij de live show moeten eindigen, want het is nog steeds een woensdagavond, mensen moeten werken morgen.
Maar we komen erop terug. Janiska zegt hier, alsnog kunnen kinderen misbruikt worden zonder ouderlijk toezicht. Het beste zou zijn, ouders met kinderen samen thuis hulp krijgen. Nou, dat is precies wat Marvin zojuist benoemd heeft. Betrek ouders en kind, hou ze samen. Magda Marie McKay zegt, mijn kinderen zijn nu volwassen en nog met trauma's uit huisplaatsing. Met zoveel smoesjes van die voogd. Kijk, daar heb je die voogd. Nou, ze verlengen het. Oh. Ze verlengen het. Oneindig uiteindelijk. Waardoor er geld blijft binnenstromen. En je wordt eigenlijk constant bezig gehouden met hun onzin. Ja. En Lianne Valentina zegt hier, Sandra van der Wijk, ja hoor, ben ook een oma dat met jeugdzorg meegemaakt voor mijn kleinkind. Oh, zij is dus een oma en die heeft het meegemaakt met jeugdzorg. Ja. En Dos Santos zegt, die wil een tweede programma, dus dat is oké. Het ging even heel erg snel. Deze vraag hebben we trouwens al gehad, of althans de mening van deze persoon. Sandra zegt hier, ik vind niet dat je de ouders uit huis moet plaatsen. Die horen erbij te zijn en ook te leren. Ik denk het kind, dat Sandra het kind bedoelt. Ja, moet ik op antwoorden? Ja, daar mag je je mening over geven. Ik ben het daar 100% mee eens. Ik ken Sandra ook persoonlijk, is een lieve schat. Ik denk persoonlijk zeker dat je ten alle tijden bij elkaar moet houden. Alleen er zijn natuurlijk wel heel veel verschillende gevallen. We moeten niet alles over één kam scheren. Er zijn natuurlijk ook kinderen die psychotisch zijn, waarvan bepaalde ouders op dat moment een trigger kunnen zijn. Kinderen die autistisch zijn, die een ouder volledig hebben buitengesloten vanwege hun dissociatie, wat dan ook. Het zijn heel veel verschillende manieren. Dus ik heb eigenlijk een algemeen iets gepakt om daarvan te zeggen van dat zouden we kunnen doen. Maar dat hoeft niet te betekenen dat het in elke situatie ook het juiste punt is om ermee om te gaan. Dat is ook de kracht als hulpverlener. We moeten luisteren naar de hulpvraag, maar ook kunnen kijken, want soms weten die mensen zelf niet wat hun eigen hulpvraag is. Maar ook echt om objectief te kijken naar wat er gaande is. Liane Valentina zegt hier, komen met politie net als hun criminelen gaan uitplaatsen. Ik denk dat je het hebt over wanneer ze kinderen uit huis plaatsen met politie en al. Dat kan heel heftig zijn, inderdaad. Arrestatieteams. Nou, met een deur, bonk, boem. Kinderen naar boven rennen. Heel arrestatieteam, schulden met pistolen. Kinderen uit bed plukken, 6 uur 's ochtends en wegwezen. Ja, Maar weet je, kan gaan. ik heb een oud cliëntje. Dit is een autistische jongen. Hij was 17 toen hij binnenkwam. En toen ging hij ambulant wonen op zijn 21ste. En hij sprak nooit. Hij was heel star. En je weet toch, hallo, goedemiddag. Je weet toch, hij zei niet heel veel. En ik kan me heugen, na 3 jaar stond hij bij de bank, midden in de woonkamer. En de huiskamer. En uit het niets zei hij, hey, weet je wat ik raar vind? Ik was zo jong. En ineens kwam politie en ze hebben mij en mijn broertjes en zusjes meegenomen terwijl mijn moeder aan het werk was. En ze hebben me opgesloten en ik was aan het huilen en niemand kon me uitleggen waar mijn moeder was. En ik heb mijn moeder nooit meer gezien daarna. Afschuwelijk. PTSS, trauma's, klachten. Hey! En toen ben ik, want ik dacht, ik heb een opening met deze jongen, eindelijk, want hij spreekt nu uit zichzelf. Na 3 jaar, moet je nagaan. Kwam die zelf ermee over, het zat hem, ik weet niet wat er is gebeurd, waardoor hij dat moest herbeleven, maar hij begreep het gewoon niet. En toen zei hij tegen mij, ik heb meer broertjes en zusjes. Mijn moeder moest gaan werken. Dat zij in de avond gaat werken. Ik en mijn broers en mijn zussen, we waren samen. Dat is toch niet erg? Waarom zou iemand de politie bellen om ons weg te halen bij mijn moeder als ze aan het werken is om voor ons te kunnen zorgen? Want we zijn niet mishandeld. Er is niet slecht met ons omgegaan. We hadden gewoon eten. We gingen naar school. Er was niks aan de hand. Ja. Weet je, dus... Ik kon niks, ik zat gewoon even vast toen hij het zei, want het is iemand die niet sprak. Ja. En hij kwam ineens daarmee en het enige wat ik kon doen van, ja, dat is
echt heel naar wat je hebt meegemaakt. Maar ik wou meer eruit halen, maar toen zoonde hij even uit. En toen had hij zoiets van, ja, het is wat het is. En hij is weer doorgegaan met zijn leven. Dus ik kon ook niet heel veel. En ik voelde me een beetje overvallen. Maar het was heel naar om dat stuk... Sorry, ik moest er ineens aan denken. Maar Nee, mooi door verhaal. wat er Zeker. net Het is geeft verteld. bloot wat het met het kinderbrein doet. Het is heel goed als toevoeging om hierover te spreken. Zeker. Ja, Magda zegt hier, mijn zoon en dochter is terecht bij een pleeggezin. Ze hebben het jongen gehouden en zijn zus in een woonzorgcentrum in Hillegersberg, Rotterdam geplaatst, zonder mij niets te vragen. Ik denk dat ze bedoelt terecht Onterecht. gekomen. Ja, onterecht terecht gekomen, ja. Ja, dat is, ja, en dat ook. Je laat ouders niet eens weten wat de planning is. Waar ik heb gewerkt, lieten ze altijd de ouders weten. Als de ouders niet opnamen of whatever, alles blijven doen, zodat ouder op de hoogte is van, hey, dit zijn de plannen die we hebben, kom met ons in gesprek, bladibla. Maar dan waren ze al jong volwassen. Maar het begint vanaf heel jong. Mevrouw, ik kan je voornaam niet uitspreken, maar Tekin zegt Marvin, je weet, ik heb mijn kinderen niet herkend toen ze mij voor de deur stond. Dit is echt pijnlijk. Klopt. Deze vrouw is een Turkse mevrouw, die heb ik toen destijds in een bijeenkomst in Leiden mogen ontvangen. Ze heeft haar verhaal gedaan en haar kinderen zijn uit huis geplaatst. Een aantal, ja, al best wel lang geleden. Heel veel componenten van racisme natuurlijk ook. En ja, haar kinderen die zijn, nadat ze 18 waren, pas weer aan haar deur gestaan waarin de moeder haar kinderen niet meer herkende. Wauw. Ja, en hoe was het voor de kinderen? Pure nieuwsgierigheid. Nou ja, dat hele contact is natuurlijk onvreemd. Dus die kinderen die hebben een dossier meegekregen, die vaak helemaal niet feitelijk of goed zijn gebaseerd. Of goed. Dus ja, weet je, de kinderen die kunnen ook, ik weet niet of dat in deze situatie specifiek is, maar ik weet dat het contact niet heel erg best is. Maar kinderen kunnen daarin ook natuurlijk een afkeer naar je ouders krijgen. Ik bedoel, als er in het dossier staat, een moeder was agressief, en dat is eigenlijk alleen maar gebaseerd op het feit dat ze een keertje boos waren op een jeugdbeschermer. Ja, dan kun je dat dus niet uitnodigend voor je als kind zijnde. Of moeder is drugsverslaafd, terwijl ze misschien 10 jaar geleden een keer drugsverslaafd is geweest en naar haar kinderen wilde veranderen. Maar dat haar verleden haar achtervolgt, omdat jeugdbescherming de dossiers opvraagt bij de medische of bij een GGZ-instelling. Ja, dat zijn allemaal dingen die voorbij komen en die worden uiteindelijk er gewoon complete dossiers opgesteld. Die gewoon gebaseerd zijn op leugens. En dat krijgt een kind mee op het moment dat hij 18 wordt. Want dat is een ander probleem. Op het moment dat hij 18 wordt, dan kan hij oprotten. Zo simpel is het. Ja. Wat kan de ouder doen, Marvin? Plan van aanpak. Ja, goede vraag. Wij hebben sinds kort Praktijk Azorro opgericht. En weet je, ik ben 2 projecten aan het doen. De Balanskliniek, samen met de bekende psychiater en schrijver Bram Bakker. En dat is de Balanskliniek, dat is van ons samen. Dat is een platform met allerlei verschillende hulpverlening. Op verschillende wijzen, maar mensen die zich specialiseren. Dus de psychologen die voor zichzelf werken bijvoorbeeld, die gespecialiseerd is in trauma, of genderproblematiek, of problematiek met verslaving, of iets. Maar dat hoeft niet alleen een psycholoog te zijn, dat kan ook een psychiater zijn, dat kan ook een begeleider zijn. Maar dat kan ook gewoon een buurvrouw zijn die goed is om met iemand een bakje koffie te drinken. Weet je, dus het zijn een platform waar je dus hulp kan krijgen op een hele laagdrempelige manier. Dat er niet verwijt wordt, dat er niet iets op papier komt te staan. Het is wel wat duurder, want het is een particuliere sector van zorg. Maar uiteindelijk, we betalen natuurlijk ook in Nederland ons schil aan de zorgverzekeringskosten. Uiteindelijk komt het erop neer dat het natuurlijk goedkoper is. En we zijn bezig met dingen oplossen in plaats van in stand houden. Dan heb ik nog Praktijk Azorro. Dat heb ik ook opgericht met als visie om in ieder geval ouders te ondersteunen tijdens het proces. Ik kan mensen niet helpen. Ik kan niet zorgen dat jouw kinderen terugkomen. Wat ik wel kan zorgen is dat je je verhaal kan doen in de podcast. Ik kan zorgen dat ik een ondersteuningsplan met je ga, ademhalingstechnieken met je ga oefenen, signaleringsplannen met je maak. Je echt ondersteunen, mensen met jou meesturen waar je een klik mee hebt naar de rechtszittingen, mensen die voor jou de gesprekken soms aan kunnen gaan met jeugdzorg, mails opsturen, dat is eigenlijk wat Praktijk Azorro doet. Onder Praktijk Azorro hebben we nog een organisatie die heet Vaderwijzen, waarin wij ons willen focussen op de vaders in Nederland. Wij geloven dat er geen enkele organisatie is die daadwerkelijk mannen ondersteunt. We hebben een moeder-kindhuis, we hebben vrouwen, Blijf van mijn lijfhuis. Maar niks in Nederland is gericht op de man. En ik denk dat de man hetgene is waar we aan moeten sleutelen als we een compleet gezin willen gaan beter maken. Dus vandaar dat we dat hebben opgericht.
Mooi. En als men met jou in contact wil komen, ehm, waar kunnen ze terecht? Is het via je website? Is het via socials? Hoe? Ja. Marvin, wie gaat jouw diensten betalen? Ja, nou, dat is een goede vraag. Dat is een hele goede vraag. Kijk, we hebben natuurlijk de toeslagenouders. Die hebben recht op een coach. En je kan natuurlijk aangeven bij jouw coach dat jij hulpverlening wilt ontvangen van ons. Dan betaalt de gemeente die hulpverlening. Ja. We hebben sommige mensen die al een indicatie hebben, een WLZ-indicatie. We hebben een gedragswetenschapper onder ons, dus wij mogen ook echt zorg leveren. Dat kan dan betaald worden via het zorgkantoor. Maar veel van deze gevallen hebben te maken met mensen die wat rijker zijn, mensen die wat armer zijn. Heel vaak hebben mensen wel het bedrag om te betalen, want zo verrekt duur zijn we niet. Dus dan gaat het eigenlijk gewoon direct via onszelf. Ja. Mike zegt hier, wordt mij ook voorgehouden, maar het zijn bewijsbare leugens. Ik denk dat u nog heeft gereageerd op het vorige. Maar om even terug te gaan naar de vraag die ik had naar jou. Hoe kan men in contact komen met jou? Want ik denk, nu op dit moment hebben we natuurlijk niet iedereen bereikt, maar dit blijft voor altijd staan. Zowel op Facebook als op YouTube. Dus mensen kunnen het terugkijken, maar zodat ze weten van, oh, Marvin Asoro die doet dit. Oké, hoe komen we in contact met hem? Nou ja, dat is allereerst via de Instagram-pagina. Dat is niet _zo_jeugdzorg. En daar zie jij ons grootste platform. Zozelfde heten we ook op LinkedIn. Niet _zo_jeugdzorg. Maar we hebben ook gewoon praktijk Asoro. En Asoro is ASORO. En dan .nl, praktijkasoro.nl. Dus dat is mijn website om met mij in contact te komen. We hebben ook een website, nietzojeugdzorg.com. Dus er zijn verschillende manieren waarop je met ons in contact kunt komen. Je kan me ook via de Facebook, ik heb dit bericht gedeeld, ik zal er zo eventjes onder reageren. Dan kun je via de Facebook mij een berichtje sturen. Dus er zijn verschillende manieren. Fijn. Wij moeten sowieso in verlenging gaan hiermee, want hoe meer ik hoor, hoe meer ik met je in gesprek ben, hoe meer naar boven komt bij mij. En nogmaals, het wil niet zeggen dat het voor de volle 100% fout gaat. Voor sommige kinderen was dit juist een uitweg. Weet je, dat vergeten wij niet. Maar er is te veel slecht gaande. En daar moeten we wat mee. En eigenlijk, als we dit in het kort samenvatten, we hebben natuurlijk over heel wat gesproken. Jouw ervaring, hoe je hier terecht bent gekomen, wat je nu aan het doen bent. Een gedeelte van wat ik heb meegemaakt uit mijn werkveld. In mijn persoonlijke relatie. Maar er is nog heel veel. Weet je, de situatie, wat er is gebeurd in Vlaardingen, dat is het meest recente, wat ook in de media natuurlijk voor een korte tijd heel intensief over gesproken is, maar daar hoor je ook niks meer van. Althans, ik heb er niks meer over gehoord. In de media, dat zeg je goed. In de media. Los van de media is nog veel meer. Juist. Francine zegt hier, heel het systeem moet onder de schop. Ja. Er moet beter gefilterd worden. Beter opgeleide hulpverleners. Ja, eens. Eens. De kinderen hebben in hun dossier gelezen met dingen erin die leugens zijn. En zo krijg je een situatie die kinderen hun ouders kwalijk nemen dat ze zijn uitgeplaatst. Dat ze uit huis zijn geplaatst uiteindelijk. Ik ben het helemaal met je eens. Ik weet dat wij soms kinderen kregen en dan lazen we. Ik had er een hekel aan om de dossiers te lezen voordat ik het kind zag. Want 9 van de 10 keer wat er geschreven stond in het dossier klopte niet met wie het kind was. Dan was het gewoon een draak die geformuleerd werd in het dossier. En uiteindelijk zag je gewoon de pracht van een kind bloeien tot zijn volledige potentie. Dat ik denk van, wie heeft dit rapport geschreven? Wie? Nou, wij hulpverleners zeggen dan vaak altijd, om jou aan te vullen, we gaan er even onbevooroordeeld in, dat werkt beter. Dat is de schijn van de hele situatie. Het dossier is vaak gelogen, dat zeg je goed. Ja. Ik kan me daar zeker in vinden, Magda. Er zijn er meer mensen die vragen hebben voor Marvin, want jongens, we lopen uit. Misschien nog een kleine 5 minuten.
excuus. Kleine 5 minuten. En zodat we daarna kunnen afronden. Maar in de tussentijd dat mensen aan het tikken zijn of als ze nog vragen hebben of whatever, is er nog iets wat je met ons wilt delen voor vanavond, Marvin? Allereerst kijk ik uit naar mijn boek. 2025 komt mijn boek Stop het Huisplaatsingen uit. Ik hoop dat jullie het allemaal zullen kopen. Het is niet alleen voor mij, het is ook een deel van de bijdrage. Wordt ook gebruikt om slachtoffers te helpen. Maar uiteindelijk gaat het erom dat dit boek zoveel mogelijk verkocht wordt, waardoor Nederland hopelijk de noodzaak gaat zien van dat we deze maatregel echt moeten schrappen. Want ik heb me ooit laten vertellen door een oude wijze man genaamd Bram Bakker dat je een boek nodig moet hebben om jezelf te certifieren als een echte, erkend iemand. Dus ik hoop dat het boek viraal gaat. En dat is wat ik wil delen. En ik hoop ook echt dat mensen 2 keer nadenken op het moment dat ze een veilig thuismelding maken. Wees je ervan bewust wat voor een systeem op dat moment gaat rammelen op het moment dat je er eentje maakt. En ik wil heel graag naar buiten brengen dat het maakt helemaal niks uit wat de diepte van je portemonnee of wat dan ook is. Als je voelt dat je ondersteuning of hulp nodig hebt, dan kun je altijd contact opnemen met Praktijk Azorro en we kijken gewoon naar de mogelijkheden. Ja. Hier vraagt Rita, hoe zou je anders willen aanpakken dan de gangbare jeugdzorg? Dus hoe wil je het anders aanpakken dan dat het nu gedaan wordt? Eigenlijk heeft u het wel verteld, maar misschien beknopt als je dat nog even wil bekrachtigen. We kunnen het blijven vertellen. Ik heb geen script of voorleesboekje, dit is rechtstreeks uit mijn hoofd. Het probleem begint allereerst met erkennen wat het daadwerkelijk is. Dus ik zie de kleine foutjes als een echte autist, waarin ik zie de basis van jeugdzorg, daarop moeten we verder bouwen. Nee, Van Tafel, er is geen basis. De eerste steen moet gelegd worden, daar begint het. Een gangbare jeugdzorg, hoe dat in het algemeen eruit gaat zien, dat is eigenlijk op het moment dat de signalen komen vanuit goed opgeleide docenten op school, dat er zorgen zijn omtrent kinderen, dat daarin een parent empowerment plan wordt bedacht. En daar mag je voor mij apart een dwangmaatregel op hangen, maar het is wel iets wat iets in de situatie kan gaan verbeteren. De regie van de opvoeding moet ten alle tijden bij ouders liggen. En als er sprake is van een huisplaatsing, dat nodig is of dat het beter is voor het kind uiteindelijk, dan moet je daar altijd de ouders in meenemen en meekrijgen. Het systeem mag veel meer gaan investeren om ouders dan, stel jouw kind moet uit huis, maak die ouders duidelijk en ga met die ouders in gesprek tot die ouders ook zelf erkennen dat het kind uit huis moet. Op het moment dat je met een kind moet gaan trekken, ik heb het video's gezien dat de moeder in de deurpost hangt te trekken aan het been van het kind. Politie aan de andere arm. Trekken. Kinderen gaan dood op die manier, man. Weet je, dus het zijn letterlijk, het is de tijd nog niet. En de tijd is het nog niet, want die ouder die je achterlaat in pijn, die kan of zelfmoord plegen, of die gaat de school in en schiet daar die hele boel kapot. Of gaat verschrikkelijk depressief de rest van het leven. Maar ook een kind die ontvreemd is van zijn identiteit, traumatiseer je. Dus ik ben gewoon zo, stop uit huisplaatsing. En weet je, als jij pleegzorg wilt gaan uitvoeren en als jij plekken als beschermd wonen wil gaan maken, dan moet je altijd zorgen dat je een goed gefilterde screening doet. En het liefste zie ik eigenlijk dat we meer in Nederland gaan socialiseren. Dat we meer met elkaar gaan praten. De buurvrouw, de buurman. En stel dat de buurvrouw nou een hele goede klik heeft met de kinderen. Betaal die buurvrouw dan om die gaten op te kunnen vullen. En dat hoeft niet gelijk bij een wereldvreemde die aan de andere kant van Nederland woont. Dus maak ook de toegang tot pleegzorg een stukje makkelijker. Maar aan de andere kant zorg ook dat die goed gefilterd wordt. En dat mensen die delinquenten zijn, bekend met zedendelicten of wat dan ook, daaruit gefilterd worden. Want dat is natuurlijk nog het grootste probleem van Nederland. Heel belangrijk. Nederland is 97% van alle seksuele kindercontent vindt plaats in Nederland. En is gecorreleerd aan Nederland. En de landen die eromheen liggen, allemaal maar 2, 3%, 1,5%. Nederland is boven de 90% van kinderseksuele content. Er was net een dame, Dos Santos, vond ik wel interessant trouwens. Even kijken of ik hem zelf terug kan vinden. Die stelde een goede vraag. Ze vroeg of, is er sprake van petities hierover? Want zelf ga ik Nederland aanklagen.
Ja, dit is ook een moeder, die ken ik ook persoonlijk, Auxilia. Haar dochter is van het laatste filmpje. Die heeft zij inmiddels ook al 5 jaar gezien en daarvoor 6, 7 jaar. Zij weet nog steeds niet waar haar dochter is. Haar dochter is bijna 18 en is eigenlijk na de uithuisplaatsing alleen maar in GGZ beland. Pleeggezin na pleeggezin. Dus ik ben die moeder ook eigenlijk aan het helpen om haar verhaal naar buiten te brengen. Maar om haar vraag te beantwoorden, dus www.nietzojeugdzorg.com. Daar kun je de petities vinden die we op dit moment hebben. Een van de petities die is eigenlijk stop onterechte veilig thuismeldingen. Waarin wij mensen willen strafrechtelijk kunnen vervolgen die valse veilig thuismeldingen maken. Want zoals je in Nederland natuurlijk wel snapt, wordt er heel veel misbruik gemaakt van dat veilig thuissysteem. En worden gezinnen zomaar gedupeerd. Ja, ja. Gesproken dat woord. Omtrent de toeslagenaffaire. Ja, 3/4 van de kinderen die beland zijn bij de jeugdzorg, die zijn terug naar huis gegaan. Maar die laatste kwart is een enorme vraagteken. En ik ben al enige tijd informatie aan het zoeken en dit ziet eruit als een zwart gat. Ik kan niemand vinden die mij antwoord kan geven daarop. Het enige wat ik weet is dat achternamen, namen, dat soort dingen veranderd zijn. Maar Marvin, dit is dan een andere tak wat wel weer te maken heeft met jeugdzorg, want dat is gewoon een hele domino-reactie geweest. Heel naar. Maar heb jij misschien wat informatie daarover? Is er wat meer bekend bij jou daarover? Nou ja, weet je, voor de oplossing moet je altijd naar de ene uiterste en de andere uiterste kijken. Dat is hoe de wereld werkt. Wat ik heel veel merk in deze business, kan ik het wel noemen. Je hebt te maken met mensen die alles geloven wat de krant zegt. En alles geloven wat hun voorgeschoteld worden. En alleen maar naar de tv kijken. De tv is hun god eigenlijk. Ja. En aan de andere kant daar tegenover staan complottheoristen. Compleet wappie. Mensen die weet je, die knettergek zijn. Die zeggen dat onder elke McDonald's kinderen verstopt zitten. En de waarheid zou daar ongetwijfeld ergens in het midden liggen. Ik hou van het midden. Ja. Ik ben een weegschaal. Dus ik hou van het midden. En als ik kijk naar dat midden, dan kan ik alleen maar concluderen dat de feiten in die midden, er zijn eigenlijk dat tijdens de toeslagenaffaire, na die toeslagenaffaire zijn kinderen uit de basisregistratie personen verdwenen. Wat je ook zegt, namen en achternamen zijn grotendeels veranderd. Ik denk persoonlijk dat je hebt nou eenmaal, dit kun je niet ontkennen. Ik haat complottheorieën, maar je moet het hier gewoon over hebben om dit soort onderwerpen te spreken. Je hebt Epstein's Island, je hebt kinderfeesten, niet kinderfeesten als in leuke gezellige kinderfeesten, maar feesten waar kinderen misbruikt worden. Je hebt pedofiele netwerken. In Duitsland is er laatst 1,3 terabyte gevonden aan kinderporno. Dat moet ergens gemaakt worden. Ja, het moet ergens gemaakt worden. En slecht genoeg gezien, de kinderen die in de jeugdzorg hebben gezeten, ontvreemd zijn van de ouders, zijn wel de meest kwetsbare kinderen. Ja. Ja. En Nederland, ik vind dat ze pedofilie promoten. Dat is mijn persoonlijke mening. En er wordt niet veel gedaan daarin. En ja, het zou me niet verbazen inderdaad. Maar goed, net als jou, ik wil niet te veel gaan denken met wat ik vind of hoe iets kan zijn, ja of nee. Maar het zijn wel dingen waarover we moeten nadenken. En het is gewoon raar dat kinderen gewoon verdwenen zijn. Ik kan niet direct zeggen dat de kinderen die in die kinderpornofilms of wat dan ook zitten, dat het ook daadwerkelijk met de toeslagenaffaire te maken heeft gehad. Dat weet ik niet. Maar ik vind wel dat het een aandachtspunt is waar we op moeten letten. We hebben natuurlijk in Nederland de zaak Joris Demmink. Dat was de staat-generaal van Nederland, het meest hoogste functie. Daar is heel lang een hetze omheen gehangen wat betreft dat meneer een pedofiel zou zijn die aan kinderporno deed. De feiten zijn dat er een verpleegkundige naar voren is gekomen destijds tijdens het hele rumoer. Dat heb ik me laten vertellen door een verslaggever die daar nou betrokken bij was. Die heeft gezegd dat zij sommige kinderen moest oplappen na die feestjes. Dat betekende die kinderen moest naaien in de zin van die kinderen oplappen. Die kinderen helemaal moest laten herstellen. Die kinderen waren echt afgepeigerd en mishandeld.
Dus dat is in Wauw. feite, dat is wat we kunnen zeggen en de geluiden die naar buiten komen. Dus laten we ten alle tijde gewoon alles doen om kinderen te beschermen. En ik denk dat dit alles begint bij jeugdzorg, want daar zitten de meest kwetsbare kinderen. En wat ik ook zeg, Mhm. ik ga niet zeggen dat het allemaal aan elkaar gelinkt is, maar ik kan wel Nee. zeggen dat al die geluiden wel een signaal zijn waar we naar moeten luisteren. Ja, zeker weten. De volgende vraag. Gaat de brengst van jouw boek naar de verbetering van onze jeugdzorg? Dat is het doel. Ah ja, tuurlijk. Ik heb in het begin van het gesprek natuurlijk aangehaakt dat je hebt Ed Spruit. Dat is iemand waarvan zijn boek de hele basis van de hechting in Nederland is geweest. Nou, je hebt in Nederland natuurlijk veel meer boeken die een hele grote rol hebben gespeeld. Waaronder Boemerangbeleid van Sharon Stellard. Sharon Stellard zal te gast zijn in ons podcast ook in januari 2025. En dat boek heeft natuurlijk wel heel veel goede jeugdzorghulpverleners wakker geschud. Die vervolgens uit de jeugdzorg zijn gestapt. Of vervolgens zelf helemaal... je wil niet weten wat voor stichtingen er zijn gekomen daarna die in het belang van kinderen aan het handelen zijn. Dus dat is heel erg goed. En ik denk persoonlijk, doordat ik nog een jonge man ben, een jonge vader, heel veel strijdlust in me heb, best wel handig online ben, dat dit boek nog wel eens een van de grootste boeken kan zijn aller tijden. Ik bedoel, ik sta in direct contact met alle mensen die in het verleden al een boek hebben geschreven. Waarom niet? Ja, mooi. Hier zegt Keeltje, lieve Sandra, Die ken ik ook. jij Straks is bent dat. goed gebekt. Jeugdzorg is hiervan niet van gediend. Dus ben mij de boosdoener. Daarom hebben ze je niet gekozen, denk ik. Ik snap die laatste zin niet zo goed. Dus ben mij of jij Een de boosdoener. boosdoener. Ja, dus zij is de boosdoener omdat zij zwaar gebekt is. Oké, zo. Even, sorry Kelly. Jeugdzorg wil het liefst dat je een puppytje naar ze bent. Ja, nee en amen zegt. Ja, zo voelt het wel. Voor Nou ja, sommigen, ja. ja, weet je, dat kunnen we ook feitelijk onderbouwen. Jeugdzorg. Er is mij ooit verteld, op het moment dat je met jeugdzorg in aanraking komt, heb je niks meer te zeggen over je kind. Ik dacht, ja, lul maar wat. Uiteindelijk is het echt wel gebleken dat het zo is. Op het moment dat zij concluderen dat er een hechtingsonderzoek moet komen, dan moet die komen. Op het moment dat er wordt geconcludeerd dat een kind uit huis geplaatst wordt, dan wordt dat uitvoerbaar gemaakt. Ik heb 3 dagen geleden een recht in zijn ogen aangekeken en tegen hem gezegd, 98% van de gevallen gaan jullie mee met de GI. Maar in 98% van de gevallen komt er uiteindelijk op neer dat het slechtere keuze is voor de kinderen dan dat een ouder een keuze maakt. En de rechter die zegt, ja sorry, ik kan hier niet op antwoorden, het betreft een individuele casus, maar dat zegt de rechter in elke rechtszaak. Snap je wat ik bedoel? En Ja. Ja, het is verschrikkelijk. Ja. Hier zegt Rita, waar kunnen we jouw boek kopen in 2025? Want wanneer, in welke maand wordt het gepubliceerd? Ongeveer. Nou ja, kijk, dat is heel moeilijk te zeggen. Kijk, de eerste versie van het boek is uit. Ik had gehoopt in december dat het gepubliceerd zou worden. Het boek moet gefine-tuned worden. Alleen op het moment dat je een boek... Kijk, dit is mijn uitgever ook gelijk. Dit is Bram Bakker, dit is zijn boek. Dat is een hele goede vriend van mij. En, je had een interview met hem, hè? Ik heb die interview gezien, ja. Ja. Hij is een oud-psychiater en hij gaat mijn boek natuurlijk promoten. Kijk, ik als man die ooit in de Bijlmer ben opgegroeid. Ik heb lang in Suriname gewoond. Ik ben altijd wat de Afro-culture. Wij zijn niet echt boekenschrijvers. Al denk ik dat ons is afgenomen in de slavernij. Want we hebben destijds, toen voor de slavernij begon, hadden wij de beste van de beste wetenschappers. De beste van de beste psychiaters. De beste van de beste... Dat is afgepakt van ons. Wij zijn betere verhaalvertellers. Exact. 100%. Ja. En ik denk dat sowieso wij als donkere rassen, ik kan daar wel nu over praten, omdat we beide donker zijn, dat is makkelijker. Ik denk dat wij vooral ook weer in onszelf moeten gaan geloven en dat wij die macht en die kracht hebben. Er zijn ooit mensen opgestaan als Rosa Parks, Martin Luther King, Malcolm X. Die zijn ook ergens begonnen. Dus weet vooral dat als je in je kracht staat, misschien ben jij wel de volgende. Dus, maar even terug naar de boeken. Ik heb dus vrijwel bijna geen verstand van boeken door de omgevingen waar ik uitkom. Het blijkt zo te zijn dat op het moment dat je een boek schrijft, dat het op een markt moet worden
toegelaten. En de markt bepaalt ongeveer een beetje qua bereik hoeveel daarvan wordt ingekocht, hoeveel daarin geïnvesteerd wordt. En op een gegeven moment dan kan het wel zo zijn dat het zo goed aanslaat dat het in de Bruna komt, dat het in de Primera komt, dat het in de boekenhandels komt, overal in de stad. Maar het kan ook zo zijn dat je boek eigenlijk alleen maar online verkoop blijft en bol.com of wat dan ook. Maar dat is niet erg. Maar dat doen de uitgeverijen meestal. Hè? Die weten precies hoe dat werkt. En die zorgen dus ervoor om te kijken van oké, hoeveel potentie heeft je boek? Of denken wij dat je boek heeft? En vanuit daar kan het verder uitspreiden. En wat je ook ziet is vaak mensen die ook heel veel knowledge hebben, maar waarvan het niet heel erg gepromoot wordt, dat ze zelf het op Amazon, bol.com of whatever allemaal plaatsen en hun eigen content maken hierover. Maar goed, wij weten vandaag aan de dag dat Marvin volgend jaar in ieder geval zijn boek gaat publiceren. Het is nog niet bekend wanneer precies, maar als jullie hem willen volgen, dat kan via Instagram, via Facebook, via LinkedIn, want daar manoeuvreer je het meest. Toch? Zeg je dat? Sorry? Marvin Asoro heet ik daar. Ja, Marvin Asoro op LinkedIn. En dan wordt jullie automatisch verteld hoe, waar en wanneer dit plaats gaat vinden. Marvin, ik wil je hartelijk danken dat je hier bent vanavond. Wij gaan elkaar sowieso in de toekomst zien. Ik weet het zeker. Ik wens jou heel veel succes verder in je nieuwe journey. Hè? Al het mooie dingen die je probeert te verwezenlijken, wat je al aan het verwezenlijken bent. En dat het alleen maar groter en mooier mag worden en je meer mensen mag helpen op deze manier. En jouw boek, ik wacht het ook af. En ik zie het wel. En voor de mensen die vandaag aanwezig waren, misschien zijn er mensen in jullie omgeving die baat hebben bij dit gesprek die we vandaag hebben gehad. Laat het vooral weten aan jullie naasten. Deel de link even van Facebook of YouTube. Ik weet niet van welke kant jullie dit bekijken, maar zodat ze dit even terug kunnen zien. Op deze manier helpen we elkaar ook te boosten. Want zoals Marvin zelf al zegt, hij is een jonge gast, heeft een jong gezin. Hij doet al deze dingen nu op deze leeftijd. Dit is ook een motivatie voor anderen om te zien van het maakt niet uit hoe oud je bent, waar jouw passie is, waar jouw liefde ligt. Daar kan je alleen maar uit voortbloeien. En laat dit gewoon een message zijn voor iedereen. Dus ik ga jullie allemaal een hele fijne woensdagavond toewensen. En ik hoop jullie te zien bij de eerstvolgende Pika Pika NL Show. Fijne avond. Vanavond 9 uur met Shell bij Pika Pika NL.